Dag, ik ben het openingsshot van deze film. Dat wil zeggen, ik ga vertellen waar het openingsshot mogelijkerwijs uit zou kunnen bestaan. Het is van belang in het shot dat duidelijk wordt dat de rolprent zich af gaat spelen in Amsterdam. Dat kun je op verschillende manieren duidelijk maken. Je kunt het doen vanuit zeg maar, het Madurodam-perspectief. Dan neem je een camera in een helikopter en die helikopter dan laat je over de stad vliegen. Je kunt het ook wat spectaculairer doen via speedboten die de Amstel afrazen langs het muziektheater. Maar je kunt het ook wat realistischer doen en dan kom je met een bromfietsje, met een cameraatje erop, over de Utrechtse brug aangereden. En dan ga je de Rijnstraat in, bij voorkeur op een zondagmiddag, waar het ook weer niet regent. Je kunt misschien ook gaan wandelen met hele mooie muziek. Beetje 19e eeuws romantisch, met veel violen. Dan zou ik gewoon beginnen bij het Vondelpark, ook al ligt dat midden in de stad, dat weet toch niemand. En dan kom je op het Leidsplein terecht, wat ook een omstreden plein is vanwege de oprukkende mayonaise-cultuur. Maar dat is misschien nog wel een van de meest aantrekkelijke, want een van de meest authentieke en echte culturen in Amsterdam. En als je het wat commerciëler wil inrichten en je vooral mikt op een internationale publiek, ja, dan moet je helaas wel of helaas niet, of niet helaas, dan moet je de wallen op. En dan ga je langs die vitrines, maar daar heb je nog een grote kans dat de camera je uit de handen wordt geslagen. Maar één ding, helaas, maak ik dit openingsshot wat moeizaam. Ik weet nog wel dat ik de eerste keer in New York was en dat ik eigenlijk teleurgesteld was omdat ik de hele stad al kende. Ik zag flats die ik gezien had in Rosemary's Baby. Ik zag wolkenkrabbers uit King Kong. Ik zag het Central Park. En al die plekken, die kende ik. Daar hoorde ik thuis. En dus hoorde ik in die stad thuis. En de Nederlandse film heeft op mij tot nu toe, maar daar kan nu misschien verandering komen, nog nooit zo'n indruk op mij gemaakt dat ik bij het binnenkomen in Amsterdam me daar thuis voelde. Misschien is het trouwens de bedoeling dat ik ook het eindshot ben. Laten we het niet over relaties hebben. Ik word een beetje ziek van dat gelul over relaties. Laten we het over iets anders hebben. Laten we het over duiven hebben. Kijk, ik heb in een duif geïnvesteerd. Ik zeg niet voor hoeveel. Bij meneer Gispers, een gerenommeerd duivenmelker. Samen met mij heeft hij een prachtige vrouwtjesduif uitgezocht. Bonita. En Bonita wordt de absolute prijsduivenkampioen. Wat Willy ook zegt.